Ik heb lekker geslapen. Maar nu eerst een lekkere boterham met pindakaas. En dan zijn jullie klaar voor een nieuw avontuur van Bert Wasbeer. Dit is het woud Wintergroen. Vredig, rustig en sereen. Totdat Bert Wasbeer wakker wordt. Gelukkig maar dat zijn vrienden altijd voor hem klaarstaan. Het leven voor de wasbeertjes zou er een stuk makkelijker zijn zonder Cyril Snow. En Cyril's leven zou een stuk makkelijker zijn zonder de raccoons. De wasbiertjes tussen de rails. Je kan nooit weten welk avontuur er wacht in de donkere plekjes van Woud Wintergroen. Maar één ding staat vast. Bert Wasbeer en Cedric zijn vriend komen het altijd tegen. Die metaaldetector werkt fantastisch, Cedric. Weet je, dit leuke spelending kan een fortuin waard zijn. Misschien vinden we wel oude munten. Of misschien wel... Oh. Cedric, ik geloof dat we beet hebben. We hebben een schat gevonden. Yahoo! We worden schatrijk. Sorry Bert, deze keer niet. Het is een oude spoorlijn. Huh? Wat moet een oude spoorweg nou hier buiten in de bossen? Ik weet het niet. Er staat geen spoorweg op deze kaart. Misschien een oud zijspoor van de Wintergroenlijn. Nou, als je al die roest ziet, lijkt die wel jaren niet gebruikt. Hé, laten we hem volgen en kijken waar hij uitkomt. Oh, Cedric, dit is nogal eng, hè? Cedric! Wauw, dit staat ook niet op de kaart. Bert, kijk! Een oude stoomlocomotief en hij is helemaal van ons! Yahoo! Het is verschrikkelijk. Een verschrikkelijke ramp. Ik heb al mijn geld in dit project zitten. En ik zie er geen stuiver van terug. Die cijfers kunnen gewoon niet lager. Daar ben ik niet zo zeker van, baas. Hier is het allerlaatste resultatenrapport. Verkoop de fabriek. Ik kan er niet meer tegen. Dat hebben we geprobeerd, baas. Maar niemand is geïnteresseerd in een rubberen plateauschoenenzolenfabriekcomplex. Belachelijk. Plateauzolen gaat het helemaal maken. Het barst van de kleine mensen. En die hebben geld. Trek ze eens aan. Je zal je een ander zwijn voelen. Nou, hoe voelt dat? Oogverblindend hoor. Wat moet ik beginnen? Dit kan mijn financiële ondergang zijn. Oh, baas. Zo erg kan het niet zijn. Weet je liggen? Ik heb een miljoen van munt geleend om deze puinhoop op te zetten. En ik heb mijn huis als onderpand gegeven. Als ik niet binnen 2 dagen betaal, is huizen snauw van munt. Dit is een bijzondere vondst, Bert. Er zijn niet veel van die juweeltjes meer over. Hij is wat roestig, maar de motor is nog prima. Er zijn zelfs kolen om stoom te maken. Ja, dat is te gek! Het ritme van de wielen! En de stoom fluit als we vonken door de nacht klieven. Die reis moeten we nog even uitstellen, Bert. Het ketelhuis is gebarsten. Ketelhuis?
Kun je het maken? Ik kan het proberen, maar het is al vaak opgelapt. En het is flink doorgeroest. Kunnen we niet een nieuwe kopen? Jazeker, voor 400 gulden. Huh? Nou ja, dan moet die maar gerepareerd worden, dacht ik, hè? Hey, kijk! Wauw, de wintergroen 504. Hey, blijf zo staan, Cedric. Ik pak mijn camera. Ja? Aha. Ja, ik begrijp het. Nou, dank u wel. Wat zeiden ze, Ralf? De trein is gebouwd door Work Sterkspoor BV. Maar dat bedrijf bestaat al lang niet meer. Het ziet eruit dat de 504 van niemand is. Dat is prachtig. Dan knappen de jongens hem op en dan kan hij naar het Wintergroen Museum. Ik ben een klant en worden klanten misschien nog geholpen? Ja, we willen graag een te-koop-advertentie plaatsen voor deze schatten. Pocketboekjes, eenmaal gelezen tot de helft, 40 gulden het stuk. Douchegordijnen, puur plastic, 600 gulden. 40.000 paar schoenen met plateauzolen. Nou, dat is een flinke advertentie. Oh, ontzettend grappig. We komen nog wel terug met meer dingen. We proberen aan wat geld voor de baas te komen, weet je? Ja, een kleine miljoen gulden of zo. Eén boonbaas? Ik zit financieel een beetje lastig. We moeten ergens op bezuinigen. Maar baas, één boom? Kou er maar goed op. Stelletje hangbuikzwijnen. Daar kunnen best wat pontjes af. Hoeveel geld hebben jullie bij elkaar gekregen? We hebben een heleboel auto's gewassen. En daar hebben we 400 gulden mee verdiend. Na aftrek van kosten dan. Kosten? Wat voor kosten? We hadden geen hark, baas. En met de taartenwedstrijd kunnen we ook nog wel 40 gulden verdienen. Mooi! Nog maar 999.560 gulden te gaan. Hoe moet ik dat morgen bij elkaar hebben? Misschien weet jongeheer Cedric iets, baas? Geen woord hierover tegen Cedric. Als hij wist dat we elk moment onder een brug terecht kunnen komen, doet hij geen oog meer dicht. Ik los het wel op. Hoi, pap. Ik eet vanavond in het wasberenverblijf. Is dat goed? Prima, Cedric. Hij wel. Wat stelt dit voor, pap? We proberen een miljoen... Grote schoonmaak. En waar ben jij de hele dag geweest? Hoezo? Had ik de boeken moeten doen dan? Nee! Ik vroeg me gewoon af, hè. Interesse. Bert en ik hebben een locomotief gevonden. We gaan hem repareren. En als hij het weer doet, dan geven we hem aan het museum. Mm. Wat moet dat een prachtig gezicht zijn als de Wintergroen 504 de rails weer langstoomt. Er moet alleen een nieuw ketelhuis in, pap. Ik ben weg. Zei hij, Wintergroen 504... Hier staat het, baas. Het verhaal van Peer de Stoomschuimer, de laatste grote treinrover. Dacht ik het niet. Hier ligt het antwoord op al mijn problemen. Peer de Stoomschuimer stal de Wintergroen 504 40 jaar geleden. Hij werd kort daarna gepakt, maar de 504 bleef spoorloos. Net zo min als het geld dat aan boord was. Ergens in die trein ligt 20 miljoen gulden. En dat is voor mij. Hoe gaat het, Schaefer? Nou, ik doe mijn best, Melissa. Maar het is moeilijk lassen op roest. Er moet toch een nieuw ketelhuis in. Pap, wat doe jij nou hier? Zo, dus dit is nou een Wintergroen 504. Mooi werk, jongens. Heel erg mooi werk. Nou, dank je, Cyril. Maar sinds wanneer ben jij geïnteresseerd in oude locomotieven? Ach, ik heb in mijn jeugd zulke fijne uren tussen de rails doorgebracht. Wat zou ik graag zo'n juweel bezitten en deze helemaal. Oh ja? Nou ja, deze kun je dus helemaal niet bezitten.
Wij hebben hem gevonden en opgeknapt en hij gaat naar het museum. En zo hoort het ook. Zo hoort het ook, jongens. Oh, kon ik maar wat doen, hè? Nou, je kunt helpen als je ons geld geeft voor een nieuw ketelhuis. Dat is toevallig. Een ketelhuis. Varkens. Verrast? Ja. Weet je dan niet dat je vertelde dat jullie er een nodig hadden, Cedric? Nou, toen heb ik een ketelhuis gekocht. Ja, van die 400 gulden waar wij voor geploeterd hebben. Wat moet je terug hebben voor die ketel, Cyril? Oh, niks. Niks. Een souveniertje. Misschien het oude ketelhuis. Is dat wat? Daar kan ik dan bloemetjes in doen. In dat geval is de ruil in orde. Kalm, kalm. Zo gaat ie goed. Ik zou nog wel willen blijven, maar dat gaat niet. Ik weet niet wat er aan de hand is met pap, maar hij doet wel erg vreemd. Hé, jongens, moet je kijken. Deze lag op de stookplaat. Wauw, een opsporingsposter. Peer de stoomschuimer, gezocht wegens treinroof. Nou, kom op, we gaan stoom maken. Gee, misschien heeft die peer wel deze trein beroofd. When darkness falls, leaving shadows in the night. Don't be afraid, wipe that fear from your eyes. The desperate love keeps on driving you wrong. Don't be afraid, you're not alone. You can run with us, we've got kolas hebben. Oh, met wat sansevieria's erin wordt die oude roestbak een waarlijk rustpunt in uw tuin, baas. Zie ik er zo uit als Hendrik Jan de tuinman? Ik ben niet van plan er plantjes in te planten. Oh, maar wat moet u dan... Alles zit hierin. Peer de stoomschuimer was erg voorspelbaar. Hij stopte de buit altijd in het ketelhuis als hij de trein gestolen had. Daar kwam hij het later ophalen. Maar deze keer werd hij te snel gepakt. En de trein was zo goed verstopt dat die spoorloos bleef. U bedoelt... Inderdaad, zwoertjes van me. In die ketel zit 20 miljoen. Maar baas, dat is gestolen geld. Daar krijgt u vast en zeker nog meer problemen mee. Ik ga mijn handen heus niet branden aan gestolen spul. Maar de eerlijke vinder krijgt wel 10%. En 10% is nog altijd 2 miljoen. Munt? Lady Baden-Baden, wat komen jullie doen? Wel, wel. Wat een hartelijke begroeting, meneer Snauw. Ik kom eigenlijk om dat kleine zaakje met die terugbetaling. Ik neem aan dat u het geld heeft, meneer Snauw. Natuurlijk heb ik dat geld. Zit hierin. Heel vreemde plek voor uw klein geld, meneer Snauw. En meneer? Oh, fantastisch. Peer de Stoomschuimers laatste karwei en hij verandert van methode. Probleempjes met de financiering, meneer Snauw. Hoor eens, ik heb nog 6 uur de tijd voor dat geld. Dus wat sta je nou te wachten, Munt? Oh, ik wacht, meneer Snauw. Nog 6 uur. Waar wachten we op, lieve? Oh, niet suikerhartje. Meneer Snauw en ik regelen wat zaakjes. Dan loop ik even door de tuin, zo prachtig is hij. Oh, hadden wij maar zo'n pracht.
prachtige tuin. Nou, wie weet, liefje. Dat zou kunnen. Oh, kom op, Munt. Je gooit me toch mijn eigen huis niet uit. Oh, hemel, nee, meneer. Ik wacht 6 uur. En dan gooi ik u uit mijn huis. Oh, had ik maar vast die stoomfluit van de Wintergroen 504 in mijn handen. Woehoe! We moeten eerst de rails controleren, Bert. Die is te lang niet meer gebruikt. Stel je voor dat we in de afgrond onderen. Waaah! Laten we dit maar te voet controleren. Voorzichtig hier. Ah, ziet er prima uit. We gaan de lok halen. Ah, help! Ah, het zal nog wel even duren voor die Wintergroen 504 weer rijdt. Eerst moet natuurlijk die brug weer gemaakt worden. Sneller! We moeten dat geld vinden. Nog 1 uur en Munt zet ons op straat. Geen wasbeer te bekennen. Dat komt goed uit. Doorzoek de lok. Als ik nou treinrover was, waar zou ik het geld verstoppen? Oeps. Ah. Oh. Oh nee. Nou zal je wat beleven. Opletten allemaal. Trein op hol. Baas. Springen! Wat krijgen we? Springen, baas! Springen! Wat zwammen die hammen? Maar baas, hij is op hol geslagen! Wat? Ik moet het ding stilzetten! Wie weet, misschien komen de mensen wel hier naartoe om te kijken. Oh nee, hij zal ons sporen als hij het karretje raakt. Ik moet de wissel omzetten. Bob! We moeten die trein stoppen voor hij bij de brug is. Waar zit het contactsleuteltje? Wat je werkt. Goed dat ik zo koelbloedig ben. Cyril, meer stoom! We moeten meer stoom hebben! Wat voor de donder voeren jullie uit? We komen je redden. Nou, dat gaat dan weer geweldig. Cyril, je moet het vuur stoken. Voer de stoomdruk op. Ik dacht dat stoken slecht voor de gezondheid was. Meer komen, Cyril. Harder stoken. Jahoe. Ik heb het. Ik heb het geld gevonden. Mijn zorgen zijn voorbij. Stok, Cyril, stok. Anders houden we het niet. Er zijn niet genoeg kolen. Ik kom hier nooit meer overheen. Een mens kan er warmtjes bij zitten, maar dit gaat te ver. Dat scheelde niks, Cyril. Je was geweldig! 20 miljoen gulden. Nou, zoveel was het ook weer niet waard. Hoe klinkt dat nou, Schaefer? Zo'n romantisch geluid van zijn oude stoomtrein. Oh, de baas ziet er niet zo blij uit. Hij heeft het geld vast niet gevonden. Oh. Lady Baden-Baden, heeft u misschien behoefte aan 3 trouwe knechten voor uw nieuwe huis?
Waar heb je het over? Huizensnauw is voor jou, munt. Wat? Het spijt me, jongen. Ik had het niet zo bedoeld. Zijn we ons huis kwijt? Het geeft niet, jongen. We vinden wel wat. Een had-eenheidje ergens. Wat komt me nu weer ter oren, munt? Is het waar dat jij meneer Snauw en zijn lieve zoon uit hun huis zet om een schamele miljoen gulden? Zaken zijn zaken, schatje. En vrienden zijn vrienden. Geef onmiddellijk die sleutels terug. We vinden vast wel een redelijke manier van afbetalen, munt. Als bestuurslid van dit museum en liefhebster van die romantische tijd van de stoomtreinen, kondig ik hierbij de oprichting aan van de Wintergroense Stoomvereniging. Meneer Munt zal een en ander financieren. Hè, schat? Zo loopt alles toch nog goed af, hè, Munt? Ouwe knakker? Oh ja, ouwe knakker. En ik weet ook een goede methode hoe je mij terug kan betalen. Mooi, mooi. Zeg het me maar. Ik verklaar de museumlijn van Woud Wintergroen voor geopend. Vooruit, jongens. Haal er maar uit wat erin zit. Kaartjes, plaatsbewijzen alsjeblieft. Moet ik dit doen? Munt, ik beloof je. Volgende week heb ik het geld bij elkaar. Natuurlijk wel. Maar ondertussen prettige arbeid. Kaartjes, kom op met die stomme kaartjes voor jullie.